Een andere negrozoon is Nespresso. Een in 2009 geboren en bij het NRPS goedgekeurde hengst. Deze hengst heeft zijn opleiding genoten van Anne, die hem van jongs af aan heeft gereden. Ja, Nespresso is natuurlijk een echte negro. Hij is fantastische karakter, heel getalenteerd. Voor die zware oefeningen, zeker Piaf Passage, Bioactives, mooie wissels. En hij heeft de uitstraling. Nespresso is een natuurtalent. Als je Nespresso ziet pierveren passageren, die is daar gewoon, dat is gewoon de tweede natuur van hem. Natuurlijk is de stap eraf gelopt, zijn er drie basisgangen. Maar bij Nespresso komen er gewoon twee basisgangen bij die op één lijn zitten. Met de eerste drie basisgangen. Het is een en al mechaniek en een en al power. Ja, geweldig paard. Onder Anne van Olst ontwikkelt deze bruine eyecatcher zich bijzonder goed. En hij is Grand Prix klaar. Hij blinkt uit in alle vijf de basisgangen die een dressuurpaard hebben moet. Niet alleen de stap, draf en galop, maar ook de piaf en de passage. Zodra de zwaarste oefeningen gevraagd worden, komt deze geweldenaar in zijn element en toont hij zijn formidabele mentaliteit en instelling. De moeder van Nespresso bracht ook al het internationale lichte toerpaard Irinta van Everdale. En de zeer goed geteste volle zus van Nespresso, Hirinta, die een EPTM-score behaalde van maar liefst 85 punten.